Dit gedicht hekken schrijvende, mooi met de konten in het gras, in de warmen, dreugen zomer van 2019. Appeltje veur den dorst. Ik was jong, de warme vuurjaar zonnescheen. Ik greun in de ronde, glans op mijn appelwang. Ik pronken als een vieren vruchten en veul me als stiekem als een later appeltje voor andermans dorst. De zon scheen en scheen, de zomer lang. Ik verbrand mijn blote malersbast. Ik had het dorst, onmundig dorst. Kreeg lieven, stippen en basten in het lief. Ik smachtte naar water, regen. Maar de zon scheen op veld en strand. De log bleef blauw en de leu waren blie. Ik was in de pronkel, begeerd, maar worden no afgedaan. Ik kreeg last van pieren, van vliegen op de hoed. De wupsen vrat mij biekans leug. Ik vulde een paar druppels op het geschreide lief, maar het was te laat. Ik was al vuil te muur. Ik vele, niet wiet van de moederboom. Noteer ik aan de kanten schupt, vergeten, stilaan weg. Ik zie de zonne langzaam zakken. Het wordt stil en donker me hen. Het is voorbij. De leu hoeft me niet meer. Niet voor een dorst, zelfs niet als moes of appelkorn. Morgen schijnt de zonne weer, maar ik heb daar geen leven meer.